Start over 20 seconden. Daarachter heeft Dirk Buitenzorg een goede start. Hij ligt op de 4e plaats. Het is een noffelijke dag in Oerterp. Kom joh. Dus Dirk mocht nog even lekker om Tjerkje Joet. Verschieten voor die. Is het? Het doet een snipperdij, een extra snipperdij. Omdat hij zo goed presteerde. Ja, hij had de laatste weken had al wat arbeid verricht moeten. En nou, hij verzint het wel om een beetje vakantie te hebben. Maar Dirk Buitenzorg aan de buitenzijde. Hij gaat nu serieus ernst van de zaak maken en neemt de leiding over. Hij won nu €350 maar een tweede plak. Maar een fotofinish. 50 meter voor de finish lezen we eigenlijk kop aan kop. Ik denk, ik red het krijg wel, maar ik red het krijg net. Nee. Dat is Maar koers. Ja. hij kent het. Hij kent het. Ja, hij komt er wel. Ja, wat zei je? Ja, moest er nou wel nadenken, hè? Dirk Buitenzorg, het paard van €100. Dirk waar Twailien Koch terug de sportredactie van Omroep Friesland redden van de slacht. Voor €100 werd er verkocht. En nu, na 2 uur trainen en 2 misleren pogingen, giet er als een speer. Vlak voor de komende Unitrotveiling. Er is een hele hoop eerlijke cruise en ja, een hele hoop die zijn, nou, dit ligt gelukkig. Hij doet het een keer. Ze vonden het mooi dat er een keer ding. Ja, opluchting. Opluchting, ja. En ik opluchting bij Arend tevreden? Tuurlijk. Bijvoorbeeld die met het wiermeidje. En dat is nou gebeurd. Hij kostte maar €100. Kan het vandaag of nog net niet? Maar nou de grote vraag. Wie dit maar 1 keer? Of zal dit vaker barren? Je kan nooit zeggen hoe vol in de wind. Dat hangt van een hele hoop omstandigheden nou. Maar hij heeft kwaliteit en hij wordt alleen nog maar beter. 12 oktober komt Dirk weer in actie. In de stal wordt er al drok opraad.